We starten met Hans Hilgers. Ja, dankjewel Rob. Ja, inderdaad van harte welkom op deze locatie hier in Veenwouden. Ik denk dat het goed is om te beginnen met de ouderenzorg. Wat is nou precies de ouderenzorg van Passana? Ouderenzorg van Passana is een heel groot lichaam met hele grote getallen. En ik denk dat het goed is om die getallen ook op deze plaats nog weer eens een keer te herhalen. We hebben 10 locaties waar mensen verzorgd en verpleegd worden. We hebben een dagcentra, een palliatief centrum in Dokkum. We hebben 665 bewoners en cliënten die verzorgd worden door Passana. We hebben 1050 vaste medewerkers met een vast contract. En we hebben ongeveer 100 oproepkrachten. We hebben honderden stagiaires en vrijwilligers. Dus als je kijkt wie er allemaal aan Passana verbonden zijn, dan kom je toch in aantallen tussen de 2.000 en de 3.000 mensen. Die ofwel hier werken, dan wel op een of andere wijze hier zorg krijgen van Passana. En ik denk daarmee dat Passana een van de grotere werkgevers is van Noordoost-Friesland. En dat Passana ook een ruggengraat vormt in het maatschappelijk leven van Noordoost-Friesland. In de dorpen, maar ook in Dokkum, is Passana een terugkerend beeld dat je tegenkomt in Noordoost-Friesland. En ik wil het graag benadrukken op deze plaats, dat het ook in vergelijking met Sionsberg vele malen groter is en dat er vele malen meer mensen afhankelijk van zijn, zowel in hun levensonderhoud, maar ook in hun verzorging, de dagelijkse verzorging. En het is wat dat betreft goed dat wij ook op deze plaats weer zoveel aandacht krijgen voor de dingen die we hier gedaan hebben. En dan bedoel ik de aandacht van u die hier op dit moment in de zaal zit. Dank daarvoor. Ja, als we dan teruggaan naar Passana, wat er allemaal gebeurd is, dan is 28 november is het keerpunt in de geschiedenis van Passana. Toen werd het faillissement uitgesproken. De eerste aandacht van de curatoren is toen op dat moment naar het ziekenhuis toegegaan, omdat daar een vrij acute situatie bestond die de nodige noodverbanden op dat moment eiste. Nou, ik heb u eind januari in Dokkum gezien en gesproken, waar wij bekend maakten dat de Sionsbergers doorstart zou hebben. Dat gaat nu vandaag op deze plaats gebeuren. Het proces wat daaraan vooraf is gegaan is dat wij op 4 januari verkoopmemoranda de wereld ingestuurd hebben naar 20 kandidaten. Van die 20 kandidaten hebben er 6 kandidaten serieus gereageerd in de laatste week van januari. We hebben van die 6 kandidaten een shortlist gemaakt van 3 kandidaten, waarvan 2 grote partijen waren en 1 lokale partij. De lokale partij was een partij met een plaatselijk initiatief die zich op 1 huis richtte. En wij vonden dat een heel sympathiek initiatief. Een initiatief dat zeker meegenomen moest worden in het grote geheel, om ook verscheidenheid te behouden in de mogelijkheden die dat voor ons zou gaan bieden. Wij zijn met al die partijen de diepte ingegaan. We hebben een dataroom ingericht. We hebben alle gegevens van Passana ter beschikking gesteld, die door alle partijen ook zeer zorgvuldig en uitvoerig bestudeerd zijn. Daar is veel tijd en veel aandacht in gaan zitten. Partijen hebben zich ook van de nodige deskundigheid voorzien om die informatie zo goed mogelijk tot zich te nemen. En op basis daarvan hebben partijen uiteindelijk hun keuzes bepaald of ze zouden gaan bieden en hoeveel ze zouden gaan bieden. 9 maart is die biedingstermijn afgelopen en 9 maart zijn de biedingen ook bij ons binnengekomen. Ik kan u zeggen, wij zijn aangenaam verrast geweest door die biedingen. In de eerste plaats omdat de 2 grote partijen ook allebei voor het geheel geboden hebben. Niet alleen voor onderdelen, maar voor alle locaties. En daarbij ook allebei uitgesproken hebben dat ze alle locaties in stand wilden houden. Dat vonden we heel erg belangrijk. Vooral omdat Passana zelf eind vorig jaar al een richting in gang had gezet om een aantal locaties te gaan sluiten. Wij vonden het heel plezierig om te zien dat die koers niet gevolgd is door de 2 kandidaten die geboden hebben. Integendeel, zij gaan allen voor behoud van locaties. Dat vonden wij heel positief. Wij waren ook heel aangenaam verrast door de hoeveelheid geld die geboden werd. Een hoeveelheid geld die ons ook straks in staat gaat stellen om aan crediteuren uitkeringen te doen. Beide partijen hebben nagenoeg hetzelfde geboden. Daar zit geen noemenswaardig verschil in. Dus dat heeft onze keuze daarna ook niet bepaald.
Vervolgens hebben we gekeken naar werkgelegenheid. En daarbij tonen zich toch hele opmerkelijke verschillen. De kandidaat die het niet geworden is, bood ons een werkgelegenheid aan van 284 FTE direct in dienst. En op termijn, na verloop van 3 tot 6 maanden... zou het getal op kunnen lopen naar 340 tot 360 FTE. Kwadrant Zuidoost daarentegen bood direct 397 FTE van het vaste personeel. En daarnaast nog 25 FTE van het schoonmaakpersoneel, die door bemiddeling van Kwadrant Zuidoost in dienst zal worden genomen van schoonmaakbedrijven. Als je dat samentelt, dan heb je een vergelijking van 422 FTE tegenover 284, oplopend naar ongeveer 350. En dan zit daar toch een heel aanmerkelijk verschil in. Als je dat uitdrukt vanuit FTE's naar gewone mensen, dan verwachten wij dat je ongeveer een verschil zult bereiken van 150 tot 180 gewone mensen die wel of niet hun baan zouden kunnen behouden. En dat vonden wij een heel opmerkelijk aantal, afgezet tegen het aantal van ongeveer 1050 vaste medewerkers. Dan praat je dus toch over 10, 15, 20% bijna van het geheel wat wel of niet in de ene variant of de andere variant hun baan zouden kunnen gaan behouden. Dat heeft de keuze van curatoren, ik wil niet zeggen bepaald, maar toch wel de richting ingeduwd van deze partij. Dan zijn er natuurlijk nog andere afwegingen gemaakt. Meer zorg inhoudelijk, kwalitatief. Daar hebben we in hoge mate gesteund op de Vangnetstichting. Die hebben daar meer verstand van dan curatoren. En die hebben ons ook positief geadviseerd voor deze partij. We hebben de zaken voorgelegd aan ondernemingsraad en aan de cliëntenraden, lokale cliëntenraden en aan de centrale cliëntenraad. En ook die hebben positief geadviseerd voor de partij Kwadrant Zuidoost. En zo is het uiteindelijk gekomen dat wij voor die partij gekozen hebben. Ik kom nog even terug op het lokale initiatief dat meegedaan heeft in deze procedure. Zoals al gezegd, wij vonden dat een heel sympathiek initiatief. En ook een initiatief dat zeker de moeite waard was om nader uit te werken. Het bleek evenwel dat het initiatief toch niet helemaal competent genoeg bleek te zijn om ook daadwerkelijk een verpleeghuis te gaan exploiteren. Daar komt nogal wat bij kijken. Dat is ook zeker geen diskwalificatie voor de mensen die erachter zitten. Zeker niet. Maar de professionaliteit die vereist is voor het exploiteren van een verpleeghuis is wel zodanig, daar worden zodanig hoge eisen aangesteld dat die partij dat niet kon trekken. Dus nogmaals, een sympathiek initiatief. Ook wij zijn heel verheugd geweest dat het meegedaan heeft, maar het kon uiteindelijk niet rekenen op een gunning die kant op. Kortom, wij hebben gegund aan Kwadrant Zuidoost. Zorg. Zuidoost Zorg. Wat betekent dat nu? Dat betekent voor vandaag dat wij contracten getekend hebben met partijen. De handtekeningen staan erop. En vanaf dit moment gaan de procedures verder. Nou, wat zijn die procedures dan? Dat is in de eerste plaats dat we toestemming moeten hebben van de Nederlandse Zorgautoriteit in verband met concentratie. Risico's. En in de tweede plaats moeten we daarna dan nog naar alle waarschijnlijkheid toestemming hebben van de autoriteit Consument en Markt, die waakt over de eerlijke concurrentie in de zorg. Nou, dat zijn twee partijen die allebei nog wat tijd nodig zullen gaan hebben. Onze inschatting is dat daar minimaal 4 weken mee zullen verstrijken. Wij hopen daarmee de eindstreep te bereiken op 1 mei van dit jaar. Dat hadden we ons ook ten doel gesteld. De laatste keer dat ik u sprak in Dokkum heb ik die datum denk ik ook genoemd. Dat het streven gericht is op 1 mei 2015. Nou, wat ons betreft is dat haalbaar. Of het ook van de kant van de NZA en ACM haalbaar blijkt te zijn, dat zullen we afwachten. En wellicht dat we doorschuiven in de tijd richting 1 juni. Maar daar is onze hoop dan zeker op gevestigd. Dan tegen die tijd dat die toestemmingen binnen zijn, kunnen we de exploitatie overdragen. Dus dan kunnen we als curatoren Vangnetstichting daadwerkelijk terugtreden. Dan zullen wij hier niet meer actief zijn in het leiden van dit bedrijf. Maar dan dragen we dat over aan Kwadrant Groep Zuidoost Zorg. Die dan de exploitatie daadwerkelijk voortzetten. Nou, dan hebben we nog het punt van het vastgoed. Vastgoed is allemaal
zal allemaal overgedragen gaan worden aan kwadrantgroep Zuidoostzorg. Maar daar zit ook vertraging in, want daar is nog een andere autoriteit. Daar waren we even de naam van kwijt. Het college... College Sanering Zorginstelling, dank je. Die mag er ook nog wat van zeggen. En die schijnt nog langer tijd nodig te hebben dan de andere instellingen. Dus naar onze verwachting zal dat nog een paar maanden gaan duren. En onze hoop is erop gevestigd dat we ergens tussen 1 juli en 1 september... het vastgoed daadwerkelijk kunnen gaan overdragen. En dan treden curatoren weer een stukje verder terug. Dat is mijn verhaal tot nu toe. Ik geef graag het woord door aan Hajo Homan. Nou, Silvius, bedankt. Als voorzitter van de Vangnetstichting, zoals het in de wandelgangen heet, maar officieel Stichting Continuïteit Zorgverlening Friesland, ben ik een tevreden man. De stichting is opgericht door de Friesland Zorgverzekeraar en voert in opdracht van de curator eigenlijk de bedrijfsvoering van Passane Ouderenzorg uit in deze tussenliggende periode. De continuïteit verzekeren, dat was eigenlijk de hoofdopdracht, en uiteindelijk zorgen dat Passane Ouderenzorg als mooi bedrijf goed te plek komt. En ik ben heel blij dat we vandaag kunnen constateren dat dat ook gelukt is. In de afgelopen maanden is het goed gelukt met alle medewerkers en het management van Passana om de dagelijkse zorg op alle locaties te waarborgen. Ook zorgen dat de exploitatie is verbeterd. Dat was nog een hele operatie om natuurlijk de ouderenzorg en het ziekenhuisgedeelte ook administratief en financieel uit elkaar te halen. Om te kunnen laten zien hoe de ouderenzorg het zelf deed. En ook netjes verantwoording af te leggen over alle zaken die daarmee annex zijn. Dat is goed gelukt. En in die zin kan het ook goed worden overgedragen. En ik ben er in die tijd, in die maanden ook door en door van overtuigd geraakt dat Passane Ouderenzorg echt een mooi en goed bedrijf is. En het heeft natuurlijk al vaker ook in de pers de aandacht gehad. Het is in die zin ook erg spijtig dat de ouderenzorg misschien nog wel wat meer dan de collega's bij het ziekenhuis slachtoffer is geworden van de algehele gang van zaken rond Passana. Maar goed, nieuwe richtingen vandaag. De taak van de Vangnetstichting, het werd net al even aangegeven, was in de tussentijd die dagelijkse dienstverlening te waarborgen. En ook de exploitatie en de financiële kant daarvan. Maar ook te kijken hoe het verder komt. Om daarmee de curator en de Friesland goed van advies te dienen. Of nieuwe partijen de continuïteit in de toekomst ook voldoende gewaarborgd zal zijn. We hebben daartoe natuurlijk heel veel opgetrokken met de zorgverzekeraar en met de curatoren om te kijken hoe de plannen en biedingen in elkaar zaten. Maar vervolgens hebben we ook heel veel en uitvoerig gesproken met alle geledingen in alle gemeentes. Vrijwel plaatselijke comité's en groeperingen zijn daarbij uitgenodigd. De gemeentebesturen uiteraard. Onze eigen ouderenzorgspecialisten, de huisartsen, de mensen die in Dokkum nu bezig zijn om Sinelsenberg 2.0 opnieuw in de stijgers te zetten. We hebben met al die partijen van gedachten gewisseld om ook een beeld te krijgen van hoe de toekomst eruit ziet en welke partijen daar het beste bij zou passen. De curator gaf het net ook al even aan. Er zit behoorlijke verschil als je kijkt naar werkgelegenheid, maar ook wel naar investeringen in innovaties en hoe ook geanticipeerd kan worden de komende jaren op veranderingen in de zorg zelf, in de stelsels, maar vooral natuurlijk ook in de vergrijzende bevolking wat in heel Nederland speelt, maar zeker ook in de Noordoosthoek. En uiteindelijk is, als we daarnaar kijken van wat wil men doen voor de continuïteit, de innovatie, de samenwerking vooral met alle partijen in de keten en het investeren in zorg, in gebouwen en in medewerkers, dan komt er uiteindelijk het beeld uit dat met Kwadrant en Zuidoostzorg die toekomst het meest toekomstbestendig is en dus ook het beste perspectief biedt. Daarbij, en ik moet zeggen, daar ben ik zelf ook heel blij om, is dat de ouderenzorg dus in alle plaatsen waar Passana nu een locatie heeft, dat die behouden kan worden. En dus ook de nodige werkgelegenheid. Erg prettig voor de medewerkers. Misschien nog even goed om te zeggen dat we als Vangnetstichting ook hebben gekeken naar wat zijn eigenlijk de voorwaarden voor succes in de toekomst. Want we hebben natuurlijk heel gecomprimeerd in een faillissement, normaal zie je dat niet zo, alle aspecten van de bedrijfsvoering en de dienstverlening enorm onder een vergrootglas gehad.
Ik denk dat het heel belangrijk is om vooral ook gebruik te maken van hele goede bestaande vakinhoudelijke kennis die er al is. Dat zal rondom Sionsberg 2.0 gebeuren. Ik noemde al de eigen specialisten van de vakgroep ouderengeneeskunde van Passana Ouderenzorg zelf. Met de huisartsen en andere collega's in Dokkum hebben die al heel veel goed op de rit staan. Op Ameland kwamen heel veel goede initiatieven tegen van hoe daar in de keten wordt samengewerkt door huisartsen met de thuiszorg en met de mensen van de stelp daar. Daar kunnen heel veel dingen op een hele goede manier in worden voortgezet en die zijn ook als voorbeeld dienen. Ik denk dat het ook heel belangrijk is, en dat is iets wat we de afgelopen weken en maanden hebben gemerkt, dat je vooral met elkaar kijkt naar wat er wel kan dan wat er niet kan. Dat schiet veel harder op. Dat moet ook een beetje onder de druk van je faillissement. Maar ik heb in die zin echt hele goede indrukken opgedaan van hoe iedereen in de Noordoosthoek de schouders eronder heeft gezet. En als we dat met elkaar volhouden, dat zou heel erg helpen. Dus die betrokkenheid die moeten we koesteren van alle zorgaanbieders, van de lokale werkgroep, ik noem ze al, de cliëntenraden vooral, maar ook vooral de Friesland als zorgverzekeraar, die heeft in die zin ook echt zijn beste beentje voortgezet. En ook steun uit Den Haag. De minister was onlangs op werkbezoek, contacten met de staatssecretaris, en die hebben ook allemaal zoiets van, nou, Noordoost-Friesland kan goed als voorbeeld regio dienen van hoe je daar heel goed inricht. En dat is dat streepje voor, daar moeten we ook gebruik van maken. Tot slot, en dat wil ik ook nog even gezegd hebben, die actieve en oplossingsgerichte aanpak van alle partijen, dat vind ik nogmaals een compliment waard als ik vanuit de Vangnetstichting kijk. Maar het grootste compliment gaat uiteindelijk toch naar de inzet van de medewerkers en het management van Passana Ouderenzorg zelf. Want stel je voor dat je vlak voor Sinterklaas hoort dat je ontslagen wordt en dat je bedrijf zo onder druk staat. In al deze maanden moet je met die spanning en die onzekerheid ook zorgen dat het elke dag goed komt voor de cliënten, voor de bewoners op al die locaties. Dat heeft men ontzettend knap gedaan. En daar wil ik nogmaals mijn grote dank voor uitspreken. Daar wou ik het voor dit moment even mee laten. Ik ga het woord aan Diana Mons. Ik ben ik te verstaan? Ja. Ik neem graag het woord over van de heer Hooman, omdat ik wil aansluiten bij het laatste wat hij zegt. Maar ook wel even weer teruggaan. Ik denk dat ik kan constateren dat een constructie van een vangnetstichting, denk dat het de tweede keer is in Nederland dat deze vangnetstichting constructie is opgezet. En ik ben reuze blij dat we dat gedaan hebben. Waarom ben ik daar nou zo blij om? Daardoor kon de zorg voor die oudere mensen, die kon min of meer gewoon doorgaan. En dat is wat we wilden, natuurlijk. Het was daardoor overzichtelijk, inhoudelijk goed. Het was goed voor de mensen, maar het was vooral heel erg goed voor de cliënten dat we dat zo gedaan hebben. Maar niet in de eerste plaats dat ik op hele korte termijn, ik weet nog dat ik jou belde, je zat geloof ik op de boot, drie mensen heb gevonden die de schouders wilden zetten onder het runnen van de Vangnetstichting, om die nare periode voor A-cliënten en familieleden, maar B voor werknemers, goed te kunnen overbruggen. En dat we daar ook, zeg maar, een hele goede raad van toezicht op hebben gehad. Dat gaf rust, dus voor al die mensen. Dat vind ik heel belangrijk. Een ander aspect, de minister die heeft dat recentelijk ook nog weer opgemerkt, dat het zo goed was dat er bij Sionsberg 1, zal ik maar zeggen, het ziekenhuis, zoveel mensen betrokken waren. Maar wat de heer Hooman ook zegt, wat hij heel erg goed heeft gedaan aan de mensen van de Vangnetstichting, iedereen in de regio betrokken. En hulde voor zijn werk, maar ook hulde voor al die mensen die daarbij betrokken zijn. Dan ga ik iets zeggen over de nieuwe eigenaren. Waar ik heel blij mee ben, is dat de zorg door kan gaan. En natuurlijk gaat een aantal zaken veranderen en vernieuwen, maar is ook door de nieuwe eigenaren nadrukkelijk gekeken naar die toekomst. En naar die toekomst gekeken op basis van de zorgvraag en het kader dat wij vanuit de Friesland ook hadden meegegeven. En daar ben ik blij om. Want het gaat niet alleen over zorg van vandaag, 2015. Het gaat ook over die zorg dat die geborgd is in 2020 en in 2030. En dat is wat u graag wil en dat is wat wij graag willen. En de zorgconcepten en de innovaties die hier neergelegd gaan worden, daar heb ik alle vertrouwen in. En natuurlijk ben ik in aansluiting wat de beide heren voor me hebben gezegd, reuze blij dat het overgrote deel van de werknemers hun perspectief kan houden. En dat ze nu met een goede boodschap thuis kunnen komen en niet met een mare boodschap zoals die werd gegeven vlak voor de kerst. En het is al gememoreerd net. En vorige week stond er ook een artikel, ik geloof in de Leeuwarden Courant,
over de krimp in deze regio. En daarom verheug ik mij helemaal dat we zeg maar tot deze constructie zijn gekomen, deze oplossing, omdat het heel erg goed is voor deze regio. De Friesland staat dan ook achter de keuze, volkomen achter de keuze die door de curatoren is gemaakt. Natuurlijk was de andere partner die uiteindelijk zeg maar, over was gebleven ook een hele goede zorgaanbieder, maar uiteindelijk moet er een keuze gemaakt worden voor één zorgaanbieder. En het kader dat wij mee hadden gegeven en de vragen die er zijn voor de toekomst en de wensen die we hadden, die zijn, worden goed vervuld door deze gerenommeerde zorgaanbieders. Die blijk hebben gegeven van een goede visie op zorg, dat ook beide in de praktijk al gedaan hebben en ook in staat zijn om nieuwe oplossingen te vinden in een tijd die zo ingewikkeld is nu wij zijn gegaan naar de nieuwe langdurige zorg. Het was een intensief traject. Het waren ook moeilijke besprekingen. Want u kunt mij geloven, dit zijn moeilijke keuzes die gemaakt worden. Want je kiest uiteindelijk niet alleen voor vandaag, maar voor een langer perspectief. Wat ik zeker ook wil zeggen, is dat de samenwerking met de curatoren en de visie die ze hadden, namelijk breed maatschappelijk en niet alleen vanuit een nauwe visie, dat die zeker heeft geleid dat het resultaat dat wij nu behaald hebben. En ik ben heel blij met deze beide aanbieders, omdat ook met Zuidoostzorg de verbinding met de anderhalve lijnzorg die nu in Dokkum zo naast zich vorm en inhoud wordt gegeven en het, zeg maar, de verbinding met de Waadlente zo ontzettend goed verder doorgetrokken kan worden. En natuurlijk kan ik u vertellen dat wij zojuist, nadat we vannacht nog een enkele wijziging met elkaar hadden doorgenomen, zojuist het contract getekend hebben. Dus ik sta hier geen loze woorden te verkopen. We hebben het contract net getekend en daar ben ik reuze verhoogd in. Dus wij hebben de zorg ingekocht. En ik geloof, als ik naar de toekomst kijk, natuurlijk hebben we nog te maken met een aantal gremia, de NZA en de ACM. Maar eerlijk gezegd heb ik daar alle vertrouwen in. De huidige voorzitter van de NZA is ook zeg maar, geweest bij de eerste dag van Dokkum. Die sprak ik van de week nog. En ik heb daar alle vertrouwen in dat zij net zozeer als wij vertrouwen hebben in de route die wij zijn gegaan. En het is denk ik een goede route, vooral voor al die mensen die zorg nodig hebben de komende jaren. Dank jullie wel. Diana, ik mag wel zeggen dat het voor ons, en ons is Anke Huizinga en mijzelf, eigenlijk een hele bijzondere ochtend is. Want we hebben hier zojuist grote boekwerken getekend met vele bladzijden. Ik heb zelden in één ochtend zoveel paraffen gezet. Maar we hebben getekend een groot contract waarbij wij gewoon continuïteit gaan verzorgen voor deze mooie nieuwe organisatie Passane Ouderenzorg. En daar zijn we blij mee dat wij deze doorstart zo kunnen gaan doen. En ik wil ook onmiddellijk aan het begin van deze conferentie uitspreken dat wij de afgelopen periode een buitengewoon goede samenwerking hebben gehad met de curatoren, met de Vangnetstichting en met de Friesland Zorgverzekeraar. En dat die ook heeft geleid tot deze gunning. Nou, dat is zojuist toegelicht. Dus nogmaals, wij zijn daar content mee. We zijn nog met veel meer content. We zijn verheugd dat wij nieuwe cliënten en dat wij nieuwe collega's en nieuwe locaties mogen verwelkomen. En dat wij het zorgaanbod en de werkgelegenheid in Noord-Friesland kunnen continueren. Het is zojuist al aan de orde geweest, maar dat zijn belangrijke dingen. En waarom is het ook zo belangrijk? Er werd daar net al aan gehint. We zitten hier in een gebied waarbij je mag zeggen dat vergrijzing, ontgroening en ook allerlei andere ontwikkelingen in de bevolking gaande zijn met dalende voorzieningen. En dan is het op peil houden van juist de levensvatbaarheid in zo'n regio is een hele belangrijke. En met name in een regio waarbij ook veel plattelandsgemeenten zijn, kleine dorpen en voorzieningen op grote afstand, dan is het van hele grote betekenis dat wij daar gewoon goed gecontinueerde zorg willen leveren, ook in al zijn aspecten, zodat mensen niet hoeven te bewegen uit hun eigen omgeving.
Dus zorg behouden, vernieuwen en toekomstbestendig maken. Dat is wat wij gaan doen. En wij kiezen de oudere klant thuis als uitgangspunt. Wij willen gaan zorgen dat mensen, en dat is ook het beleid van de overheid en ook hier, zo lang mogelijk thuis kunnen blijven wonen. Dat is natuurlijk iedereen bekend dat de lagere zorgzwaartepakketten in de verpleeghuizen geleidelijk worden afgebouwd. En dat het beleid is gericht op dat mensen lang thuis zijn in hun eigen omgeving, met hun eigen informele setting eromheen, met mantelzorg en vrijwilligers. Om dat goed mogelijk te maken, heb je nodig dat je goede voorzieningen onderhoudt. En ook op het moment dat dat niet kan en dat ze uiteindelijk toch zijn aangewezen op een andere plek, dan wel tijdelijk een andere plek, dan is het toch buitengewoon aangewezen dat je dat in een vertrouwde, veilige omgeving, ook in een hen bekende omgeving, in hun eigen buurt en omgeving kunt gaan doen. Zult u misschien vragen, hoe gaan we dat dan doen? Dat gaan wij doen door geïntegreerde zorg te leveren thuis, dichtbij, toegankelijk en breed beschikbaar. Waarbij wij zoveel mogelijk uitgaan van de eigen regie van de cliënt. En als dat voor de cliënt niet mogelijk is, in ieder geval de eigen regie van zijn eigen omgeving. Ja, en wij denken dat, dat we dat het beste kunnen gaan doen. En dat is ook de hele achtergrond waarom we hier zo gebroederlijk samen zitten. Dat we dat in een sterk samenwerkingsverband kunnen doen tussen Zuidoostzorg en de Quadrantgroep. En ik kan u zeggen dat wij er al heel veel over hebben nagedacht. Allereerst in het biedingstraject, maar ook daaromheen. En dat we inmiddels per dorp een plan hebben liggen voor integrale zorg, gekoppeld aan twee expertisecentra. Ik zal met name even iets over mijn eigen tak van sport zeggen. Velen die de Quadrantgroep kennen weten dat wij sterk inzetten op het thema dementie. En wij zullen met name ook in dit huis een expertisecentrum voor dementie willen gaan neerzetten. En Anker zal zo ongetwijfeld vertellen over verpleeghuis, nieuwe vorm in de Waadwente. Nou, dat komt ook allemaal. Ook een prachtig expertisecentrum. Ja, dan hoe ga je dat doen, hè? Als je naar onze missies en visies kijkt, dan weet iedereen dat wij ons ingebed voelen en ook willen voelen in de lokale gemeenschap. En dat wij heel nauw samenwerken met netwerkpartners, met burgerinitiatieven, met gemeenten, met verzekeraars, met de huisartsen, met het sociale domein. En als je dat goed op je laat inwerken, dan zit de kracht van deze aanpak dus eigenlijk in een hele gebiedsgerichte aanpak. Met kleine geïntegreerde zorgteams, in combinatie met allerlei nieuwe zorgconcepten, maar ook met domotica en met een hele sterke verbinding met het anderhalve lijncentrum. Diana noemde dat net al, dat is echt ook de kracht van het gemeenschappelijke aanbod, dat die verbinding tot stand wordt gebracht. En je zou het kort mogen samenvatten dat wij dus eigenlijk de hele keten van wonen, welzijn, zorg in al zijn facetten verbonden tot en met de tweede lijn, dat wij dat willen gaan bieden. Nou, dan een punt, dat kwam daarnet ook al aan de orde. Het was ook al genoemd als een criterium. Als je dat zo doet en dat zo organiseert, dan bieden wij werknemers zekerheid. En dan gaan wij ook absoluut investeren in hun toekomst. Quadrantgroep en Zuidoostzorg die zullen een heel groot deel van de werknemers overnemen. Hans heeft dat daarnet al uitgebreid uitgelegd. Maar wij zullen ook heel uitgebreid gaan investeren in opleiding en scholing. Ieder die ons een beetje kent, weet dat wij met het oog op alle veranderingen die er in de zorg zijn, maar ook los daarvan, veel investeren in opleiding en scholing. Zeker nu in deze tijd ook met het oog op wat er in de toekomst wordt gevraagd. Met alle veranderingen in de zorg van waar werknemers op dat moment aan moeten voldoen. Die programma's draaien bij ons volop. En wij zijn uiteraard van plan om de nieuwe toetreders tot onze groep, zal ik maar zeggen, ook in die programma's te laten participeren. Een ander punt wat ik ter aanzien van de medewerkers toch hier wil zeggen is dat wij ook goed hebben nagedacht over welke zekerheid gaan wij medewerkers bieden.
Dat doen wij door medewerkers in dienst te nemen bij onze eigen organisatie. Dus niet in een aparte organisatiehouder. Maar zij die bij de Waadwente terechtkomen, die komen bij Zuidoostzorg in dienst. En alle anderen, bij alle andere locaties, die komen bij de Quadrantgroep in dienst op precies dezelfde voorwaarden als wij dat ook doen in onze eigen organisatie. Met deze overname kunnen wij, ook al kort aan de orde geweest, eerder met sluiting bedreigde locaties, zoals de Stelp op Ameland, de Spieker in Ten Aard en de Halen in Dam Woerden, kunnen wij behouden. Met betrekking tot Talma Hoeve, dat zeg ik hier ook maar, gaan wij onderzoeken hoe wij daar de zorg het beste toekomstbestendig kunnen maken. En daar moet nog een goede vorm voor worden gevonden. Ameland, daar kom ik zo dadelijk nog even op terug. Ik heb het net gezegd, in onze missie staat dat wij onderdeel zijn van de gemeenschap. En laat ik dan maar even iets over Ameland zeggen. Want dat is op zichzelf ook een punt waar ik in de afgelopen maanden veel opmerkingen over heb gehad in dit traject. Ik ben met die prachtige watertaxi afgereisd naar Ameland. En dat kan ik iedereen, zeker met een beetje wind, absoluut aanbevelen. Als je watersportliefhebber bent, is dat absoluut de moeite waard. En ik heb daar met de wethouder gesproken en ik heb daar ook met de initiatiefnemers gesproken van het Amelander zorg. Nou, hoe het precies genoemd wordt, maar hun eigen lokale initiatief. En wat eruit kwam was eigenlijk heel boeiend, omdat zowel in de stukken van de wethouder, wat ik overigens bij andere wethouders ook heb geconstateerd, als ook in de gedachtevorming van de initiatiefnemers op Ameland een buitengewoon grote gelijkenis zat met de zorgvisies die Zuidoostzorg en de Quadrantgroep hebben. Dus wij zijn ook voornemens om nauw samen te gaan werken, dat past ook bij onze missie, met deze lokale initiatieven. En kijken hoe wij elkaar daarin kunnen vinden. Met zeg maar het motto levensduurbestendige zorg op het eiland te realiseren. Ik zei, we gaan investeren in zorgvernieuwing. En daarmee moet u denken aan een aantal zaken. Daar ga ik niet uitgebreid op in, omdat het eigenlijk voor een later stadium is. Maar elementen waar u aan kunt denken is de omvorming van verzorgingshuizen naar integrale kleinschalige zorg. En dat gaat dan natuurlijk met specifieke aandacht gepaard voor juist kleine dorpen, noem maar Ten Aard. Maar je kunt ook helemaal denken aan de situatie op Ameland. Het gaat gepaard met vernieuwing in de verpleeghuizen. Ik noemde al opleiding en scholing. Maar vergeet vooral ook niet het onderwerp van de technologie. Denk aan domotica, zorg op afstand. En als u de verschillende vernieuwingselementen even met elkaar in verband brengt en je bedenkt dat je op een aantal plekken ook infrastructurele verbeteringen gaat doen, dan is dat natuurlijk een prachtige combinatie om aan te brengen gelijktijdig met domotica. Anke en ik zijn al heel druk, nog even los van het plan wat we hebben ingediend, om na te denken over een integratieplan. Dat werken wij op dit moment uit. Daar zitten elementen van vernieuwen in de zorg in. Daar zit ook natuurlijk in een groot deel van ondersteuning voor de transitieteams. Want jullie zullen begrijpen dat wij de omvangrijke problematiek naar deze feestelijke gelegenheid toch wel met een behoorlijk transitieteam moeten gaan vormgeven. En wij zijn van mening dat wij moeten streven naar een snelle integratie. En wij hopen na deze bijeenkomst spoedig met jullie in contact te komen om dat met elkaar te bespreken. Nou, dan ben ik aan het eind. Ik wil heel graag alle betrokkenen van de Quadrantgroep en Zuidoostzorg bedanken voor alles wat ze hebben gedaan. Ze hebben keihard gewerkt achter de schermen om voor elkaar te krijgen dat wij deze bieding op deze succesvolle wijze hebben mogen uitbrengen. Maar ik wil vooral ook cliënten en medewerkers van Passana heel hartelijk welkom heten bij onze organisatie. Organisaties. Dus ik hoop dat jullie ook allemaal heel gauw gaan thuis voelen bij ons. En ik wil afsluiten met een persoonlijk dankwoord aan Anke voor alle goede samenwerking die wij de afgelopen tijd hebben gehad. En dan mag jij nu doorgaan. Ja.
Dankjewel, Rudolf. Ik zal het niet zo lang meer maken. Ik zou graag willen aansluiten bij heel veel wat Rudolf gezegd heeft. Dus ik ben niet, ik heb niet de behoefte om dat nog een keer over te doen. En ik wil ook aansluiten bij een aantal van de vorige sprekers. Dat gaat over de medewerkers. Want ik wil eigenlijk starten met een dankwoord. Een dankwoord gericht aan alle medewerkers van de Passana Care Groep. Want zoals al gezegd werd, dat zij ondanks hun eigen onzekerheid zich meer dan 100% hebben ingezet voor de cliënten. En dat is echt geweldig. Ik denk dat je dat niet vaak genoeg kan zeggen. Het klinkt simpel, maar probeert u het eens op uw eigen leven te betrekken. Dus het is geweldig. En wat ik er ook geweldig vind, is dat voor hen dus de klanten centraal bleven staan, de cliënten. Want we kunnen allemaal dingen met elkaar regelen, maar dat is uiteindelijk waarom wij bestaan. Dus dat betekent dat wij, Rudolf en ik, zulke medewerkers mogen verwelkomen. En dat vind ik ongelooflijk bijzonder. En wij zullen ons dan ook van onze kant inspannen, los van alle burchten die we nog moeten nemen bij de NZA, de ACM en het College van Sanering, want het heeft gewoon nog even tijd nodig. Maar we zullen ons inspannen om hen zo snel mogelijk, dat kunnen we wel, te informeren over het vervolg en zo de zekerheid te gaan bieden die ze wat ons betreft zeker hebben verdiend. Hoe is het eigenlijk begonnen, bedacht ik mij toen ik over vanochtend nadacht. Zuidoostzorg wilde eigenlijk ook aan ouderen in Noordoost-Friesland ondersteuning gaan bieden. Maar dat wilden ze niet alleen. Dus Rudolf en ik zijn eigenlijk, hebben samen ervoor gekozen om deze uitdagingen aan te gaan. En u kent de uitkomst, want hier zitten we samen. En samen is wat mij betreft een heel erg belangrijk thema. Zeker binnen de zorg. Want als je kijkt naar de verandering die op ons afkomt, dan zullen ouderen het steeds meer samen moeten gaan doen. Zij kunnen niet meer terugvallen op vanzelfsprekendheden die in het verleden zo waren. Dus zij zullen bij mensen aan moeten gaan kloppen en aan hun te vragen om hun te ondersteunen. Dus ook zij zullen samen moeten gaan werken in netwerken. Maar dat geldt ook voor zorgorganisaties. Rudolf noemde het al, er komen ongelooflijk veel uitdagingen op ons af. En we zijn van mening dat je die niet meer alleen kan oplossen. En ook niet meer alleen moet willen oplossen. Dus je hebt partners nodig met wie je samen een visie kan ontwikkelen op zorg. En dat je dan ook nog eens, want papier is altijd geduldig, de verantwoordelijkheid neemt om dat samen in de keten echt vorm te gaan geven. In goede en in minder goede dagen. En een van de uitdagingen, en dan ga ik even richting Zuidoostzorg, is dat we, en dat geldt natuurlijk ook voor de kwadrantgroep, maar even gericht op de opmaat naar Zuidoostzorg, dat wij eigenlijk graag willen dat ouderen in de toekomst zo gezond mogelijk en vitaal in hun eigen omgeving kunnen blijven wonen. Maar langer wonen vraagt anders denken. We moeten gewoon naar een andere manier van denken toe. In plaats van zorg gaan we bijvoorbeeld voor veel meer ondersteuning. En centraal staan dan de ouderen en de huisartsen die hun moeten ondersteunen. En deze ouderen willen we graag thuis ondersteunen met wat wij noemen verpleeghuis nieuwe stijl. Die we graag in de Waadwent met de medewerkers daar willen gaan realiseren. En ik zou daar heel veel woorden aan kunnen wijden. Maar wat eigenlijk de kern is, dat de zorg en de ondersteuning en behandeling erop gericht is om die ouderen tijdelijk op te vangen en thuis te ondersteunen. Als je thuis woont, dan gebeuren er soms dingen, moet je eigenlijk tijdelijk opgenomen worden en vervolgens kan je weer naar huis. En dat geldt voor de huisarts die soms wil dat die ouderen tijdelijk wordt opgenomen, hè, of anderen. En de voorbeelden daarvan zijn het huisartsenhospitaal en bijvoorbeeld ook een observatie- en diagnoseafdeling. Deze diensten en producten die we daar willen gaan leveren, die moeten aansluiten op de vraag van de ouderen. Mevrouw Monissen zei er ook al iets over in Noordoost-Friesland. Mevrouw Kaljouw heeft daar een heel onderzoek naar gedaan samen met TNO. Dus die diensten moeten daarop aansluiten. Wat de ouderen en de huisartsen ook in het anderhalve lijncentrum vragen. Want dat is waar we mee begonnen zijn begin januari om dat te realiseren in Dokkum. En daar zijn we hard aan bezig om dat met elkaar te realiseren. En ook in dat centrum is het primaire doel om ouderen zo lang mogelijk thuis te laten wonen en huisartsen daarbij te ondersteunen. Een paar accenten. Mobiliteit. In Noord-Oost-Friesland wordt duidelijk dat mobiliteit echt een groot probleem wordt. Maar ook, Rudolf zei het al, technologie. De zorg slimmer maken en mensen met elkaar verbinden. Dat is eigenlijk de kern daarvan.
Tot slot wil ik graag de curatoren, de Vangnetstichting en de Friesland Zorgverzekeraar ontzettend bedanken voor alle moeite en tijd die zij aan dit traject hebben besteed. Want we zitten hier nu, maar zoals de voorgaande sprekers al zeiden, er is heel hard door ons allemaal gewerkt achter de schermen. Ik wil hun danken voor het vertrouwen in de visie die Roelof en ik samen hebben neergezet en die we willen gaan vormgeven. Met de Vangnetstichting de komende tijd hard werken om ervoor te zorgen dat ouderen nog vele jaren kunnen rekenen op goede, betrouwbare zorg in Noordoost-Friesland. En met medewerkers wat ons betreft die de zekerheid weer in hun werk krijgen. Dank u wel.